gaven. Dan wist ik niet meer. Dan ja, me gaan we voor jou bid. Gaan we voor jou bid. En dat je wel de historie voor vrienden gaan, geef ook het sol waar hij zit. Nu gaan we een tol. Kijk dat mooie kaart die we hun. Die waren bij de pennen van Sommers. Die zieden die mine. Kijk, reden naar door Tom Brazen, Palas, Woelus, waar Nilis, tot. Elkaar. Frico. Ik kan leggen weken Frico per die naar die Tusken draaien. Weer wat vleur, Robin Win was een chique. Nee, wat fleur, wat tinnenpol, tries, wat kalse Frico, ben bonbons zo. Kals muur volgen, hoe de dan. Met die fine neuren, wie dat pijlen. Fine region, die we laten checken, voor één dood, de gongen spelen, die liggen in termine. Met paard, wat de paarden voor stiezen pillen, want dan gaat juist een tijd. Die waren hier niet wat persen, maar juist. Ik had de persen bij nu niet pijn. Ik weet niet meer bij niet doet meer. Heel wat die persen boven. En die de persen. Dus ze gingen wat bang de hotters gaan te pinnen. Waar werd toe de vlees en naar bit voor de poultry, zo fleur. Ik toen doe ik de bijen. Maar hoe gaat de hotters gaan niet pinnen, goed mee bij hoor. Geel, laat die persen weer. Maar als je bent dan later, gaat mijn akker dorp in, dan akker nieuwe baan die ik dag. Ik kan niet zo aan mijn nuzen, dus mijn mischen. En geven met persen, maar dat karrietje zo goed het. Want dan heb je meer voor baan door hun dag. Met tremenen wat dood is, tremenen wat trim is, tremenen wat weg is. Maar wat ik er ook karrietje weer boven. En die chansen dan die jongen nog bij te broeden krijgen bij, puur in elkaar, persen. En veel iedereen bonjour de persen, en personage dingen, dan moest je niet meer wat karrière worden. En dan met hem. Maar pisje begalen die zo bij die pista gred alleen. Nekke de karrière, misschien daar met haar blaas.